Hey, maar vind je niet leuk? Vind je niet leuk wanneer iemand zegt met wie ben je? Dat betekent van je denk aan me, je bent misschien jaloers. Ja, man. Ze probeert je te controleren dan. Hey, mijn arm doet bijna pijn. Hey, wow. Je kan me catchen op de bank met de Wagwan squad. Alles wat we zeggen, dat is facts on God. Capito en Jam, yeah, we back on job. Bad energy, yeah, we gone short. Yes, Wagwan people, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Wagwan Talkshow. En we gaan weer een nieuwe topic behandelen. Zijn jullie ready? Ja. Laten we checken wat het deze week is, man. Deze is lekker, man. Justin Boy, zet het naar jou. Als je checkt, je weet toch, love. Ik ga stuk. Deze was al heet op de socials, dus ik wil hem even naar hier brengen, weet je toch? Let's bring it here, you don't know the thing. Oké. Het is als volgt, je zit in een relatie, man, vrouw, maakt niet uit. Nu, je hebt seks gehad, of je hebt met die persoon gedate, je hebt met die persoon gekust, je hebt alleen met die persoon gesproken op een redelijk intieme manier. Verwijder je dan die persoon van al je socials? Of zeg je van, no, ik zit in een relatie, je mag gewoon in die lijst blijven. Je mag gewoon op die followers blijven en ik blijf je ook volgen. Ik heb sowieso een mening erover, maar laat me rustig blijven. Nou, zeg het maar, trap maar af. Ik zeg je eerlijk bro, weet je wat dat ding is? Kijk, ik ga mijn wijfje sowieso melden van joh, jij bent het nu en als je onzeker bent over die model, joh, ik kan je niet helpen. Dan betekent van je vertrouwt me niet. Ik heb alleen met de gewiep of alleen een kus met, misschien is dat 4-5 jaar geleden bro. Misschien heb ik niet eens interactie, maar ik heb jou uit vertrouwen verteld van dit is dit model geweest, dan ga jij mij nu vragen, moet het verwijderen. Get out. Wow, strak, direct eruit. Hij is niet op die Direct eruit. Ja, is toch dom? Korte metten. Ja, ik vind van joh, ik heb je uitgelegd. Kijk, wij zijn nu in een. Ik ben sowieso iemand als ik met je in een boot ga, sowieso, dan weet je sowieso, ik heb mijn volledige gegevens laten Ja. Dus waarom zou ik nog daar nog gaan lullen als ik hier wat heb? Maar wat heb je daar nog te kijken als je hier wat hebt? Yo, luister. She's one of the people you know. Yo, ik doe nu YouTube, content. Misschien toch, zij komt in een hele andere hoek terecht als zij mij deelt. Is een supporter. Oh, dus die. Snap je wat ik bedoel? Ja, oké. Verder denken Dus die dan wat vrouw het is. met wie Snap je je? het bed hebt gedeeld, moet je nog wel delen met Wagwan en supporten en zo. Ze vinden dat leuk. Maar dat is vanuit Ze jou. kunnen me Ze vinden duwen. het leuk jongens, wauw. Ja, ze gaat duwen, nu duwen ze mij. Maar wat als je dit niet deed, wat je nu doet? Ik zou dit sowieso doen, I'm born to do this. Hey, hold op, want ik zag iemand even snel zijn vinger opsteken. Thomas, wat wil je zeggen? Ja, ik zag het. Je was op deze snel. Wat wil je zeggen? Ik moest gewoon even lachen om iets, man. Wat moest je lachen? Zeg maar, hij duwde ze vroeger en nu duwen ze hem, zeg maar, die kant. Hey broer, ik zeg je eerlijk, Edison, wie het is, broer, geef die man een prijs. Hey, Geef die man een prijs, man. volg me. Ja man. Wauw. Oké, maar Arju, hoe ben jij in deze? Maxi zegt duidelijk van, yo, wifey, accepteer het gewoon. Nee, maar dat is gewoon, we hebben gewoon sowieso een communicatie, we hebben sowieso een gesprek. Ja. En ik leg je sowieso uit, en je bent vrij, je kan in mijn tel gaan, boeit me niet, zeg maar. Ze mag die wachten. Ik vind, je kan nu ook niet in die tel gaan. Ja, als dat je meer vibe gegeven van broer, je gaat, hij heeft gelijk. Is mijn privacy. Nu heb je het gezegd op Maar beeld, het gaat- bro. Nee, maar het Zij gaat gaat niet in je eens. tel. Zij gaat in je tel. Nee, maar het gaat niet eens Hij moet om, dat het gaat niet eens om je gesprekken met meisjes. Maar stel je bro of je mams of je iemand vertelt jou iets in vertrouwen, nu ga ik die chat lezen. Ja, dat is wel fout, goed. dat is fout. Maar waarom zou je die chat gaan openen? Je weet niet Je wat weet het niet. is. Bijvoorbeeld stel, ik heb een keertje gewoon eens een situatie gehoord van een vriendin. Ze ging in, of die guy ging in die tel en toen had een vriendin van haar met hijab, had de foto's gestuurd zonder die hijab. En toen is hij, ja, Ja, dat is wel dat is goed, het, dat is wel dus goed. dat kan sowieso Ja, wat niet. is hijab? Even, laten we terug blijven. Maar, Laten we sorry, bij die topic blijven. Ja. Laten we even bij die topic Ik blijven. denk persoonlijk dat ik, wat ga ik doen? Ja, misschien ben ik wel een beetje butthurt of depending on the situation. Als jij echt thuis met diegene in een relatie hebt gezeten en ik zou het niet nice vinden. Maar zou je het ook zelf dus verwijderen? Ik heb, ik moet even nadenken, ik volg mijn exen niet. Oké. Nee, ik volg Maar mijn stel exen voor- niet. Maar dat komt ook wel, De manier hoe je uit elkaar bent gegaan. cause they fuck me over. Ja, Like, ik ja, als we gewoon cool uit elkaar waren gegaan. Ja, maar ik ben ook wel iemand wat ik volgens mij eerder ook heb gezegd. Ik ben best wel visueel ingesteld. Dus als we uit elkaar gaan, nu kan je muten en zo, maar toen de tijd kon dat niet. Snap je? Dus dan moest ik je de hele tijd zien, maar elke keer als ik je zie ben ik aan het huilen. Dus ja, ik zou je sowieso verwijderen. Ja. Maar ik zou niet van mijn partner eisen bijvoorbeeld dat hij iedereen. En vooral wat jij zegt toch, van ik zou het gewoon eerlijk zeggen. Kijk, als mijn guy zo is, van ik baar je gewoon eerlijk.
waarom zou die me eerlijk baren als hij... Kijk, er zijn wel guys op die models, dan ga je eerlijk baren, zodat je niks gaat zoeken daar. Dat is maar het ding, gewoon dat nog is die steeds daar. psychologie, precies. Ja. Ja. Maar je bent lijp, man. Als ik ervan uitga dat je zo bent, moet ik single blijven, Ik hoor. hoor je gek. Als ben je ik het gewoon niet daarover moet Ja. nadenken, dan kan je... Maar mijn kan je- Eddie doet het wel. Ik ga niet voor mensen liegen. Mijn Eddie is ook gewoon psycho soms. Ja, je zegt, je Snap ziet het visueel voor Ja, je. maar dit, dat. iedereen has been hurt or betrayed sometimes. Dus die scenario komt wel in je hoofd, maar je moet jezelf wakker maken, want je gaat gek in scenario's leven. Mhm. En Ja, dan ik hoor eindstand accuse je hem indirect van dingen, of je maakt zomaar Dat is bijna scenario's en dan niks geef je Dan ga je hem, er mis in, hè? ja, en dan geef je hem ineens die viering van je vertrouwt hem niet. het. Ja, nee, klopt. Snap je? Ja, ik hoor jullie hoor. Ik vind sowieso iemand ontvolgen, om die reden vind ik sowieso een beetje raar. Kijk, als ik je content gewoon niet meer loef, dan ontvolg ik. Ja, ja, ja. Snap je me? Ja, Snap je, dat ja. is dat ding. Ja. Ik voel je content gewoon niet meer of Maar je weet, vibe. je, maar weet je wat soms wel raar is? Bijvoorbeeld, sommige guys, ik ben obviously een vrouw, dus ik praat niet met andere vrouwen op die manier. Ja. Maar die guys, die voelen dan wel die druk om die vrouw bij mij te bashen. En dan denk ik, dat hoeft ook Nee, niet. Ik hoor je. Dat is- Ik dat hoor Maar je. dan bash je haar, maar dan volg je haar en dan wordt die situatie Ja, spannend. maar Dan begrijp ik Arjun, het ik niet. denk die guy komt van een onzekere vrouw. Ja, En toen was hij gewend om dat altijd te doen, snap je? ik geloof jou. Dus nu denkt hij, Arjun is ook een vrouw, dus zij is ook zo. Terwijl jij kijkt van, joh. Gewoon die assurance geven. Ja. Ja, precies, die assurance. Je hoeft daar niet omlaag te Bij halen. haar heeft het nu hele tegenovergestelde effect. Snap je? Juist, En dan juist. zit je weer in een andere situatie. Juist, dat is helemaal dom. Dat is Ja. Dus helemaal stop met dat, man. Je hoeft geen Ja, is andere niet meiden erin te nodig. brengen. En vooral, je komt echt Spaans over nu. Je praat echt tandtoe slecht over het, maar je lijkt alles en je deelt alles en everybody be Maar jij like, ook, je moet "Huh?" ook niet kijken ook, man. Maar als Maar je jij ziet het op het je toch? story deelt, toch? Je doet op je story. Stel, hij had het erover, van stel zij heeft een business endeavor en he's like, oh I rate it, ik ga het Black gewoon on. delen op mijn, ja, dan gaat hij delen op zijn story en dan, we weten niet of dit cap is, maar ja, we'll find out. Dan doe dat. Achille, hoe sta jij erin, hè? Ik vind persoonlijk als het, mijn quote, als het was slaan en gaan, Hey. dan Hey. dan mag je niet Erin, dan eruit. mag je diegene nog volgen, soort van. Want er was geen band. Maar als het echt een hele relatie is geweest, dan ga ik het wel moeilijk vinden dat je elkaar nog volgt. Want ik persoonlijk heb geen contact meer met mijn ex, ook hetzelfde probleem, fucked op uit elkaar gegaan. Ja. En ik snap dat niet iedereen fucked op uit elkaar gaat en dat je wou gewoon net vriendschappelijk uit elkaar gaat. Maar ik zou het wel moeilijk vinden als jij jarenlang een emotionele band met iemand hebt gehad, dat je diegene nog volgt als je met mij gaat. Dat zou ik moeilijker vinden dan dat je gewoon die wippen en skippen hebt gedaan en dat er geen band achter zat verder. Maar is het zeg maar jaloezie of wat anders? Want ik zit te Waar denken, was misschien is die dat cap jaloezie. Jaloers? Jaloezie. Ik loef je, ik loef je. Nee, ik weet niet of het jaloezie zou zijn, Nog een keer, Orsi, ik hoor laat me even denken. Bij mij is Zet het, het maar we Zet het dom. kunnen cappen, maar bij mij is het jaloezie, man. Het is Ja, gewoon een ik- onzekerheid. ik- En weet je wat ik denk de gekke onzekerheid ding is? meer, Echt ja. serieus, soms als ik naar mezelf kijk, denk ik, ah, jaloers op wie? Don't worry about it, sweetheart. Ja, snap je? Dan kijk je naar jezelf, heb je die You got zak zien? yourself. Wat? Gewoon even die hypings. Maar ja, we zijn allemaal gewoon schat. Ja, ik zou het ook moeilijk vinden van je hebt echt bepaalde dingen met elkaar gedeeld en zo. Dus Maar ik het heb hoeft niet wel meer. een vraag, want jullie zeggen jullie zijn allebei eigenlijk uit relaties gestapt op een slechte manier, Ja. toch? Dus denk je dat dat ook invloed heeft op de manier hoe je naar andere mensen kijkt, zeg maar? 100%. Want als Hoe bedoel je, hoe bedoel je? Nee, bijvoorbeeld als ze dan op een vriendschappelijke manier uit elkaar zijn gegaan, Ja. misschien dat ze dan anders zouden kijken naar een 100%. man Tuurlijk. die een dinges heeft. Weet je waarom? Kijk, je moet niet vergeten, jij baseert hoe je naar andere mensen kijkt op wat je zelf hebt meegemaakt. Je probeert jezelf in andere mensen te verplaatsen, maar als ik het niet heb meegemaakt, ga ik niet taffen. Dan kijk ik ernaar en denk ik, ja kan, maar ik weet niet hoe het kan. man. Is dat echt zo? De meeste mensen Je moet het kijken... zelf hebben meegemaakt of bij een ander Nee, gezien wat of ik zo? zeg is, meestal kijk je naar het leven vanuit je eigen referentiekader, referentiekader. klopt. Dus van wat jij hebt meegemaakt, je probeert je wel te verdiepen en Maar het gaat niet. het gaat niet altijd. Vooral als het zo ver van jouw situatie Ja, is. ja, kijk. Dan kan je het wel, zeg maar 1 plus 1 is 2, maar in jouw hoofd is het misschien wel 5. Maar je Ja. ziet die 1 plus 1 is 2 wel, snap je? Ja. Serieuze rekensom. Waarom sta jij erin? Hey, wauw. Ik zou niet verwijderen, Alle man. testimonials verwijderen? Nee, man. Testimonial. Ik zou niet, ik zou niet Maar stel je voor ze zegt, als je niet verwijdert, dan ben ik gone. Dan Dat is is niet het voor mij, wel man. toch? Nee, Ja. bro. Die ultimatums zijn niet nice, Ja, hè? dat is niet van mij, man. Ja, je Ik kan hoor niet je, van ik hoor Als je. je al in die situatie moet komen van ik moet alles verwijderen, anders ben ik Pia. Ja, wat is dat Want dan? daar begint het mee, hè? Dom, Het wordt man. alleen maar erger. Snap je? Het wordt alleen maar erger. Dan ga je ook in mijn okje willen kijken nu, ik ga naar buiten, zeg wat ga je buiten doen? Oké, maar- Nee, Boodschappen doen, kijk, snap je? kijk, dat soort dingen. Kijk, ik ga je wel die ruimte geven van, joh, ik ben
vrij. Maar oké, ga niet omdraaien zo maar. Nee, maar ik Ga me bedoel... geen dingen geven van Nee, maar ik wat bedoel, ga je het doen begint buiten daar, en snap zo. je? Het begint daar. Het Ik begint geen enkel anders met ergens. jou. Hey, ze mag je niet vragen wat doe je? Geen enkel ding. Huh? Ze mag je niet vragen wat doe je buiten? Wat doe je buiten? Ja. Maar op een manier. Gewoon van wat doe je? Het is niet van je moet me Maar je hebt vragen. ook verschillende wat doe je. Ja, Je hebt een wat doe je? Of je hebt een wat doe je? Daar zijn net komen van bro, wat ga je doen is Ja. meer een model van je interest. Ja, is ook wel Maar wat wat doe je buiten is van, je gaat van... Ik ben je mams. Je was om 7 Maar zou je uur de al binnen skippen of zijn. zou je met de praten van wat die reden is? Want in principe zit ik te denken van als je me vraagt van wat doe je op een manier van ik wil je checken. Van ik denk van je geven om je check man. Misschien moet ik met je takken van wat is de Je moet reden? netjes praten. Je moet mooi praten man. Wat Ja. doe je is niet mooi. Je hebt een manier van wat doe je, wat ga je doen schat? Uit interesse in de Ja, of snap wat je. heb je van, en je hebt een wat doe je? Wat doe je? Met wie ben je? Met wie? Ja, Met wie weet je niet netjes, Nee, maar kan je hold niet op. vragen. Maar die Wat hij zegt, betekent... ik hoor wel wat hij zegt. Misschien heeft ze iets gehoord van iemand of zo, dus ze reageert uit emotie. Hé, wat doe je? Want Maxi is nu daar en daar met Maar die en die kijk, dat ben jij weer. Je denkt je hebt iets gehoord. Kom maar Ja. mee. Je hebt Maar dat gewoon doet ze, maar ze vraagt dat is wat doe wat ze je? vragen. Precies, Nee, alleen niet op een nette manier. Ik zou zeggen, Hey, maar schat, vind je ik het niet hoor dit leuk? en Vind je dat. niet leuk wanneer iemand zegt met wie ben je? Dat betekent van je denk aan me, je bent misschien Ja, jaloers. maar Ja, man. Ze probeert je te controleren dan. Toxic. Niet zo, Nee, man. dat Hé, vind mijn ik arm doet bijna toxic. pijn. Hey, wow. Thomas, je zegt niet eigenlijk, ik hoor eigenlijk precies wat hij zegt, maar je moet mooi praten. En dat is wat je haar dan kan coachen toch? Van, Nee, maar dit voelt als een Maar gegeven in je maar kop. Bro, dat zijn dingen home Anders training bro. zeggen, Ik zeg niet bro, Thomas, sommige dingen weet je van huis uit, je moet sommige dingen, je kan niet dom tegen me praten man. Je moet die decibels controleren, maar je moet niet veel man. Maar hoe hoor je deze wel in de chat? En dat is Maar hoe interpretatie hoor toch? je Drie deze letters. wel Als in je de tegen me chat? praat, ik geen Oké, maar hold op, we zijn nu te veel over praten. Hey, ze mag niet met die duim naar 3 letters gaan, WDJ. Oké, maar boys, hold op. Wat vinden jullie van deze dan? Je bent thuis, je krijgt een appje binnen, ze vraagt wie is deze chickie? Hè? Nee, ik Dus vind wat, dat- ik kom naar nee. binnen. Nee, gewoon, je checkt je telefoon, ze stuurt screenshot van denk, een vrouw ik de ben aan. Insta. Ze vraagt wie is deze chickie? Ja, het ligt aan welke vibe ik ben. Als ik in mijn beide handen vibe ben, dan ga ik gewoon uitleggen van joh, wat je vindt het derm, wat vind je die jurk nice, je toch? Want Ja. je praat niet mooi. Nogmaals. Want bro, want ik moet de hele wereld kennen zeg maar, snap je? Ik zou zeggen, vraag Als je maar me wie vraagt jij wat is is. jouw contact met dit, dan kan ik je uitleggen. Dat nu ga je Maar je vraag dieper is niet duidelijk genoeg. Ja, je gaat niet snap je, je moet dieper in details gaan. Wie is deze chickie? Ik weet het niet. Normaal gezien, als ze dat afvragen, is het van ze hebben al iets gehoord of iets opgemerkt. Maar ik vind, Nogmaals, vraag maar ik mooi. vind niet dat je zo Dat mag iemand niet, kan nee, baren. zo niet, Ten dat is eerste, niet. there's ways. Ja. Is het echt de mol om via de app te zeggen, ik vind sowieso, depending on your partner and who they are and what their function is in life and who knows them, mensen gaan praten hè. Ik heb echt situaties gehad toen ik nog een beetje instapmodel was ooit op een dag, dat mensen gewoon zeiden van, ja echt toch. Ga verder. Dat mensen echt gewoon verhalen over mij gingen maken van ik heb dit gewiept, ik heb dit gedaan. I was like, Story. snap je dus? Maar als mijn guy met die tory naar mij zou komen, Ja. zou ik hem ook niet weten. Ik zeg je eerlijk, want kijk, je bent met mij, dus Ja. je moet me kennen en ergens moet je mij ook vertrouwen. Ja. Als ik met een guy ben, ik kan je iedereen vertellen met wie ik heb gewiept. De lijst is niet zo lang. Ik kan je gewoon zeggen, dan weet je, dan kan nooit iemand je sideways naar je komen. Maar vragen die boys met wie je bent dat echt van Nee, je? maar- Ben je iemand vergeten? Hé, maar wat is die Ik- tory nee. eigenlijk wanneer iemand vraagt wie is dit? Wat is die tory van wie is dit eigenlijk? Snap je Maar wat? wanneer zijn 10 redenen toch van wie is dit? Ja, 100. Ik vind alsnog, maakt niet uit welke reden, ik vind het niet netjes om te vragen. Als je iets wil vragen, breng het gewoon rustig, misschien na de seks in bed of zo. Van, by the way, ik scroll even door mijn timeline, wie is deze meid eigenlijk? Snap je waar je gaat? Van diegene zit op je huid via app. Van tranquil. Maar soms Je gaat via app. Uit emotie, man. tuurlijk, Je ja, gaat ja. emotie, je hoort iets, je denkt van hé, ik moet meteen erop Maar is wel- is wel- Daarom moet je die muur kijken en Snap tot 10 tellen en dan pas nadenken. Loop even weg, ga wandelen of zo. Adem in, adem uit. Of je moet Ja, even die ik deur ook niet slaan. even, Je ja. moet even die deur slaan soms. Maar ik, Jij hebt nog nooit de deur geslagen? Jawel man. Wat? Ja. Deur slaan? Bro, ik ben... dat Zeg, die had man ik zei niet. soms moet Ik je heb tot- het in een andere keer nog gezegd bro, ik kreeg niet, zo, ik ben gewoon... agressief. Deuren en zo. Ik heb wel een keer een deur geslagen. Wat was het om met Maar mij? deed het pijn? Ik moest zomaar borg inleveren broer. Maar was het om met mij? Ja man. Oh, hoofddeed. Waarom was je? Wat heeft ze Ik wou gedaan? net zeggen, wat heeft ze Ik gedaan? weet niet meer wat ze heeft gedaan, maar ik was Maar dat was paar. het niet zo erg, je bent gewoon vergeten. Sowieso vroeg je wat doe je. Oh. Is een verre verleden, is een verre Oh, verleden. je hebt Ja losgelaten. man, maar mijn idee was gewoon heet, snap je? Dus ik dacht laat maar die deur slaan. En was het toen minder heet.
Ik weet het niet. Hij bent nog hetero, want hij moest die borg inleveren. Oh, jij snapt Maar dat was het. achteraf, maar toen moest ik eraan denken ook van, zomaar heb ik de deur geslagen. Nee broer. Die borg zomaar 2 bakjes voor die deur broer. Best een goedkope deur hoor. Ja, in 2 bakjes 4 bankoes man. Is berekenen! Hey, Ciao. Wiskunde. weet je wat je met 4 bankoes kan doen broer? Je kan 4 keer naar Kapoe gaan. Wauw. Thomas. Leg die mensen, wat is Kapoe? Hey, Bro, probeer van die mensen thuis toch, van die kijkers. weet je wat dat ding is? Wauw. Kijk, stel je voor je bent gewoon geld toch? Laat me naar de camera kijken, stel je voor je bent geld. Wauw. Of misschien, je hebt geen dames in je leven, want die verhaal ken ik ook. Kijk, laat me je deze geven. Je kan naar Amsterdam gaan, er zijn ook andere steden, er zijn ramen met rode lichten. Je hebt zelf 3 donnies Dominicanen, maar ik zeg je eerlijk, sinds corona, vannacht ben ik open. Ik weet niet hoe lang geleden, maar een paar maanden geleden ben ik naar Kapoe gegaan. En die Dominicanen zijn van 3 donnie naar Banco gegaan. Dus het is duurder geworden, de valuta. Hey. Nou, ik coach je van als je lang niet bent gegaan en je dacht 3 donnie Dominicanen, bro, het kan een Banco zijn nu. Neem die Banco mee, ja man. Maar je kan niet met hem praten. Ik kan Huh? niet. Oh bro, dit is corona sterk, bro. Ze moeten die body terug gaan. Bro, ik ga niet voor je liegen, ik ging met de takken, maar ze wou niet horen man. Wauw. Maar even serieus, hè. Hoe was die eerste keer Kapoe? Vond je niet spannend? Eerste keer, ik heb een serieuze verhaal voor die man. maar ik weet niet als we tijd hebben. Man. Ik was naar Wallen gegaan, ik was nog maagd. Hoor. Oh, je dagboot! No. Nee. Laat hem praten. Ik was naar Wallen gegaan, ik weet niet hoe oud ik was. Ik was sowieso nog geen 18, denk ik. Ja, want ik was ontmaagd toen ik 17 was, dus het was daarvoor. Dus het was voor 17, alleen dat weet ik. Hoor. Ik was naar Kapoe gegaan. Ik ging niet eens zelf betalen. Mattie van die tijd hij zei van, hey, ik ga voor je betalen. Wauw. Van, safe. Ik was naar daar gegaan. Ik ging naar Kapoe. Was een Dominicaanse vrouw. Was je met die nagelvel, was je met die... Ja, met die nagelvel. Het was toen misschien een stukje van een potlood. Dit is niet nice! Hey, maar hoor dan, dat is niet erg man. Ching sorry, maar ik ben er gewoon, snap je? Kijk. Ik was naar Wallen gegaan dus toen. Was een Dominicaanse vrouw, denk ik. Ze is groot, een beetje stevig, ze heeft veel gegeten in de leven, denk ik. Oh, wat? Nu ik ben bij haar, broer. Broer, maar laat die gewoon niet hard, snap je? Die stukje van die potlood, hij wil geen pen worden, snap je? Hey, nu... Hey, dit is een serieuze verhaal, nog een keer. Hij is serieus. Ja man, altijd hier met je man. Dus nu, ik ben bij die vrouw, maar het wordt niet hard. Ik weet niet als ik ging proberen te krikken van, ik kan het me niet goed herinneren, maar ik weet gewoon, ik weet gewoon, het werd niet hard. Broer, deze heb ik nog nooit meegemaakt en sindsdien ook nog nooit meegemaakt. Dus eigenlijk nog nooit meegemaakt sinds die jaar. Hey, broer, die vrouw toch Kapoe voor Wallen, hè? Broer, ze ging zo gewoon van, je kan me likken als je wil. Nee. Bro, ik ga niet voor je liegen. Ik keek naar daar, broer. Broer, ik dacht van, broer, van hé, ik zie gewoon het universum, rare dingen gewoon. Ik zie het universum met een grasveldje eroverheen. Hey broer, ik dacht, no man, Jai, dit ga ik niet doen, maar van dit, hey broer. Maar Kapoe en eten. Hey, die vrouw was horny porny, man. Pook doet dat toch? Ja, wat? Wie? Ja? Ja, eet op Kapoe. Wauw, dan is je idee heet, broer. Heb je lang niet Hij is gegeten. boos man broer. Maar en toen, ik wil die, was dat het? Hoe ben je naar buiten gegaan? Ja, dat was mijn debuut op zeg maar Wallen. Ja, man. Dus ja. Maat. Lijf man. Ja, man, dat is die Tory, man. Zo orgie man, ik zeg je eerlijk. Maar die person lijkt me ook anders, man. Als je bent wel, ja man, ik weet niet, die person lijkt me gek. Nou, wel. Niet echt pressure, man. Of misschien toen wel. Ik kan me niet goed Maar dat, herinneren. maar dat bedoel ik, als eerste keer en dan nog daar, ik weet niet man. Maar ja, misschien is het... En nog het universum zien. Hey, Ja, man. het gaat eroverheen. Ik zag een serieuze Tory daar, man.
Hé broer, leek op een gesmolten wafel. Maar wat? Hoezo? Maar hoezo? Gesmolten wafel. Ik kan niet Ja, meer. van het is gewoon broeia gewoon. Ik kan niet meer. Ik ga dit doen, Hé, man. van het is, Man, ik ja wil poepen. man. Opa verleg opgewarmd. Maar dus even, hè. Ik zeg je eerlijk, zij belufte mij bijna broer. Van joh. Wat? Geslachtsdeel. Ik kan niet meer. Ik kan Hé, niet meer. oké, deze is een beetje kiek, deze is een beetje kiek. Denk ik. Hij heeft nog één. Heb je nog één? Nee, maar dat is die Tory gewoon, dat is die Tory. Weet je nog hoe ze heet? Ik weet niet hoe ze heet, het was gewoon, ja, was gewoon een dame bij Kapoe, gewoon een vrouw, een oudere vrouw. De Maar wallen trouwens. Maar je hebt wel op... Oh, je had bijna op een outfit kunnen leren, man. Maar jullie vragen naam niet. Bij Kapoe? nee man. Jij Ga wel? met dat doen, is mijn penvriend. Ik ben nooit geweest, joh. Oh ja. Ik ben nooit geweest. Oké, back to topic trouwens. Wow. Ja man, wat is Laten dat? we- Laten we van je eventjes, verhaal. want inderdaad, Ja, man. thanks jongens. Even die sidestep. Ik dacht gerende man. Nee, dat is goed. Sino, Sino. Was Ik goed. vraag of je het gewoon lossen. Uit het hart. My G. Het lag toch gewoon met de Die ken ik. Hey. Jullie zetten De dat day was een good day, man. Zie, was die pika man. Ai, back. Dus eigenlijk, ik hoor jullie allemaal zeggen van yo, ik ga niks van die social media weghalen voor geen enkele wifi of wat dan ook. Ik vraag me Die gewoon dames af. af eens. Ik vraag me gewoon af waarom je. Want ik stel die vraag niet aan jou. Wat? Van verwijder alle broers van je lijst. Nee, maar ze hebben niks Hé, ik ga niet voor je liegen broer. Bezig, man. Huh? Nee, grapje. Nee. Was geen grapje, hè? Was geen grapje. Besef toen dat je rond kwam, dat je, hè? Nee, maar het is niet erg of zo. Nee, is niet erg hoor. Snap je? Kijk, Nee, ja. Want hij zegt alle goons, dus ik bedoel alle mannen, zei hij Ja. toch? Ja, Ja. ik heb wel hier en daar Dat, bro. even met iemand gepraat, even... Maar dat is ook, waar zet je die level toch? Van soms heb je even met iemand gepraat, heb je per ongeluk even een opmerking erin gegooid om te kijken, taste the waters, en toen ging het nergens. Ja, wat Ja, doe je ja, nu? ja. Iedereen al followen. Maar dat is dat ding, Ja. want je moet niet iedereen gaan filteren, dat is inderdaad Oké, dom. heb geen tijd hey, voor. stel je voor diegene met wie je bent toch? Diegene liked ook die pika. dus. Ja, en? Nou, ik vraag me gewoon hoe jullie daar nou over denken. Dan lijk je het. Ja? Ja, man. Kijk, Oké, maar wacht, hartjes uitreageren. Maar kijk, Oh, dan ga ik Yo, maar ik heb. Maar, Ik maar wacht, er zijn gewoon bepaalde guys, je reageert op mijn foto niet eens Ja. hard uit, dus waarom ben je daar? Ja. Ja, wat doe je daar? Precies, En wat hè? zoek je? Ik hoor nu Engeland, hardijs is een ander model dan hier. Wat is dat? Hardijs is Wat is gewoon, dat? ik loef die fit. Is Maar we niet- zijn hier in de UK, we zijn hier. Ja, maar misschien Het is kan het overwaaien toch? Nee, Kan man. overwaaien. Hé, over hard ijs gesproken. Ik zag laatst een foto van iemand op Insta. Ik dacht, dat is een mooie fitje. Ik Ja. wil hard ijs doen. Maar toen dacht ik, straks ga je denken van ik chantje of zo. Corrie, Maar is toch niet jouw gek. probleem als ze dat Corrie. denken? Nee, maar dat Jawel, is die jawel. model, maar niet Maar jou. toch ging ik er wel aan denken. Nu gaat die screenshot in jouw GG. Ja. Is dom. Dom. Is dom, is Maar dom. dat was niet eens mijn dinkie. Bro, ze krijgen een oranje hartje man. Ja. Oranje. Hey, ik ben nu op die witte. Hé, oranje hartje is een Oh, niks is boer. daar. Ja toch, oranje hartje. Die heeft drip erin alles man. Ja, waarom Niet zo specifiek, emotie? zeg gewoon love me fit of zeg gewoon Ook die fit nice. zijn veel letters, Het bro. is veel, gewoon oranje hartje. Maar ik zeg man. je wel eerlijk, als ik echt eerlijk ben, ik zou het nog steeds niet loeven. Ik zou je niet per se zeggen van hé, je moet verwijderen, maar ik zou het niet loeven. Dus Man. het een wit hartje. Nee, ik heb het over die topic, gewoon echt Die de hardhuis, ja. origin. Nee, gewoon echt die Oh, dus gewoon, hij mensen heeft... unfollow en zo. hij Ik zou het heeft- niet nice vinden, want Hij ik followt volg zijn ex niemand. nog en zo. Ja. Oh, dus eigenlijk, jij weet van jezelf, ik heb geen enkele van die guys. Dus je wacht mij. Dus jij moet ook. Nee, ik, Dus- zeg, ik zou het niet nice vinden. Ik heb geen recht van spreken. Maar ik geef het vind aan, ook geef niet- het aan. Nee man, kijk als we ooit echt een gesprek erover hebben en hij vraagt me hoe voel je je erover, Ja. dan zou ik gewoon eerlijk zeggen van hé, ik snap het niet. Maar gewoon oprecht, mijn mind werkt niet zo. Ja. Maar ik zou niet naar hem toe gaan van hé, we moeten praten want dit zit me dwars. Waarom niet eigenlijk? Omdat it's none of his business. Hij gaat er niks aan kunnen veranderen. Hoe weet je dat? Misschien, je geeft het aan, Ja, hij maar zegt hoor. cool, iedereen gaat weg. Maar dan gaat het, ik wil niet dat ze dat doet om mij. Dus hij moet uit zichzelf doen. ja. Als jij een probleem ermee ziet, dan moet jij het corrigeren. Voor mij is het gewoon, ik voel me er niet prettig bij, maar dat zijn mijn onzekerheden. Ik ga dat niet bij jou neerleggen. Ja. Tenzij je het aan me vraagt. Yo, waar voel je je niet prettig bij? Nou, ik probeer, ik verdwaalde even in het gesprek. Is man. oké. Als hij zeg maar vrouwen volgt met wie hij een relatie heeft gehad of zo. Dan, Andere dingen. en je blijft liken, je blijft delen. Is gewoon niet mijn ding. Ik- I don't move like that. Maar Ik hoor je, vraag ik aan hoor je. jullie. Hij vraagt nu aan jou van, wat vind je er eigenlijk van dat ik die vrouw nog volg, toch? Ik begrijp het niet. Jij geeft aan, ik begrijp het niet, pap. Hij verwijdert het dan wel. Ik zou me daar ook niet prettig Dus bij voelen, precies, want oké, ik dat is voel mijn voor- vraag. ja, Oké, ik dus voel nog steeds
Je hebt het niet uit het is jezelf gewoon- gedaan. Het is gewoon die jeeën in mezelf. Mhm. Snap je? Kan niemand wat aan doen. Gotta Is deal dat with weer it. voor me te deal with? Ja, dus eigenlijk, hij moet het uit zichzelf verwijderen, anders hoeft het niet. Ja. Vind je dat ook? Of denk je van, no man, als ik het zeg moet het kosten. Nee, kijk, zoals ik al zei, ik heb liever wel dat hij zijn echte exen, waar hij echt, je weet toch, echt een relatie mee had, dat hij dat wel loest. Want je weet toch, ik vind het een beetje onnodig. Maar als je gewoon. Maar ook als hij heeft er gewoon geen contact mee, niks. Dus Ja, hij als- volgt alleen en dus gewoon af en toe is het dan like als hij langs voorbij ziet komen. Ik zou het moeilijk vinden, maar ik zou het niet van hem eisen. Dat zou ik zeker niet doen, maar omdat ik mijn exen niet volg, betekent niet dat ik het van de hele wereld moet verwachten dat ze dat ook zo doen. Dat is niet een wilde meisje. Ook van hem, bij wijze van. Maar ik ga het niet van hem opeisen. Het zou fijn zijn als hij het uit zichzelf doet, maar ik zou niet. Vroeger wel. Nu heb ik geen hart meer, dus nu zou het me niet boeien. Oh, Nee, oh, nee, niet nee. zo. Een pissie, een pissie. Is geen grap. Nee, nee, ik ben er overheen gegroeid, zeg maar. Van als jij wil volgen, doe je. Weet je, al wil je vreemd gaan, doe je, maar dan ben ik gewoon weg. Oh, niet? Weet je toch? Dan ben ik gewoon weg. Weet je wat het is? Weet je wat het is? Kijk, Loesoe. meisjes zijn, of vrouwen zijn heel erg bang van, ja, hij volgt haar. Je moet misschien- voor jezelf praten. Nee, Vaak. Ik heb vriendinnen gehad, weet je, die helemaal para werden gewoon van waarom volgt die haar, bla bla bla, daarom gaat hij vreemd. Oké, maar als het al in een persoons karakter zit, laat het gebeuren. Want dan weet je gewoon waar je aan toe bent en dan kan je het lozen. Je gaat niet de hele tijd, Anticiperen toch? snap je, je gaat niet de hele tijd hem in zijn weg Vrouwen zijn wel zitten, zo. dat hij niet gaat vreemd gaan. Want het zit wel in zijn Sneller dan karakter. Nee, weet je wat het is? Wij Vrouwen- maken die verhalen Maar hoe af. weet je als het gebeurt? Hoe weet je als het... Dat wou ik net zeggen, hoe weet je eigenlijk wanneer het gebeurt dan? Ga je alsnog er nou Ja, maar mijn vraag is eerder van, dus hij moet in die mol acteren. Ja, dan pas dat- dat wordt. Nee, kijk, weet je wat het is? Want als jij dat gaat remmen, dan rem je alleen de daad op dat moment, maar niet dat hij het al wil doen. Maar stel je Snap voor, je? hij doet het gewoon niet. Maar jij laat hem gewoon nee. automatisch pilot, dus hij moet in die model vallen. Dan denk ik van, Nee, snap het niet. Kijk, iemand die het al in zijn karakter Bro, ik ben heeft. helemaal lost. Ja, ik zeg niet tegen hem van, Hey, in die hey. kamer liggen meid Die wangen naakt denken voor je, maar ik ga van- vreemd gaan. Dat doe ik niet. Kijk, als het Zij al in zijn bedoelt karakter meer zit, van, om het vreemd heeft, te gaan. ja, ze bedoelt meer van het heeft geen Volg wie je zin wilt. om te stressen. Die dus. boundaries. Als Het hij het heeft zou geen zin doen, om tegen zou de hij keel te het zeggen, je mag niet uitgaan, je mag niet dit, je mag niet Snap je? dat. Want als hij Ja. toch wil doen, gaat hij Ik ben toch mee. wel doen. Ja. Nee, maar ik weet niet. Vroeger was het ook, ik ben niet zo oud, ik ben 27, maar een paar jaar geleden was het ook andere model. Dat je gewoon, Krabbelen. ik Wat? weet niet. Oh, Ja, nee, fan. ik bedoelde dat niet. Nee, maar gewoon, vroeger was het gewoon een beetje zo van, je wist nog niet hoe die relatie werkte toch? En dan was het een beetje van, je bent mijn eigendom. Ja, Dat was ja, het ja, ik vroeger, hoor wat je toch? zegt. Ja, maar je Qua wordt ouder. gevoel. Je wordt Ja, ouder. en op een gegeven moment leer je van, hé, het is een Spaanse model, man. Je Plus- bent echt niet van mij, man. Doe je Ik eigen kan ding. ook niet eisen dat hij dat doet als ik het mezelf ook niet zie doen. Ik ga ook niet iedereen verwijten. Ik heb te veel contacten, ook vanwege mijn werk, grotendeels. Management. Ja. Dus ik ken veel mensen, ik ga niet dat allemaal opgeven. Ik vind het ook heel respectloos als hij in mijn shit gaat, in mijn telefoon. want je Ja. hebt Ik heb bepaalde contacten, ik heb bepaalde bekende mensen in mijn lijst. En weet je wel, het is een beetje raar als die mensen vertrouwen mij hun nummer toe, bij wijze van, snap je? Dus ik ga niet zomaar mijn telefoon aan iedereen geven. En zoals je al zei, je hebt gesprekken met vriendinnen of met familie of wat dan ook, wat die per ongeluk al kan zien. Ja. Snap je? Je gaat niet in mijn shit gaan. Dat hoor ik. Je gaat echt niet in mijn shit Ik hoor je. gaan. Ik zeg, want dan gaan we wel echt ver. En Stefan, hij vraagt om erin te gaan. Wacht, wacht, wacht. Je gaat niet in mijn shit Hola. gaan. Thomas, je wil iets vragen, je wil iets Blokkeren vragen. naar huis. Van Stefan, hij vraagt van hij wil erin kijken. Mag het dan of nog steeds niet? Maar wat wil je kijken dan? Ik zou niet weten waar diegene wil kijken. Ik Maar weet misschien niet, wordt hij als je iets dat niet gaat kijken. antwoorden, kan ik je ook niet helpen. Kijk, het ligt eraan. Als die echt para gaat doen of wat dan ook. Oké, Bij misschien mij is vertrouwt... Oké, Stefan, hij zegt hij vertrouwt niet. Hij wil hier oké Dan kijken. mag je opdonderen. Ja, wauw, direct Nee, een maar- zoek. Eens kijken. Kijk, ik kan wel zeggen van eerst schat, kijk even wie me heeft geappt. Of eerst schat, die ene foto, die screen die ik had gemaakt, kan je even pakken Ja, voor me. Je ja, weet, ja. dus anders dan dat hij echt in mijn telefoon, in mijn gesprek gaat. Als hij dat gaat Maar eisen je van komt mij. ook met ik vertrouw je niet. Ik heb gewoon geen- random als ik een geen keertje, reden gewoon heb gegeven random van een keertje. wantrouwen, wat- Nee, maar Ja, luister, het is net als mijn laat me wachtwoorden één ding willen hebben. zeggen. Als ik het gevoel heb dat je vreemd gaat, toch? En ik wil in je telefoon kijken, ben ik al de deur uit. Ja. Want niks gaat, ook al ga ik in je telefoon kijken, mijn hoofd gaat denken, je hebt het Ja, verwijderd. het Mijn verwijderd, hoofd ja. gaat andere scenario's maken. Als ik op die model ben, ben ik al te ver. Ik ben al uit de deur, man. Maar wacht, dus wat zeg je? Je Als hebt- ik oprecht in mijn actie geloof dat je vreemd gaat, dus dat ik in je telefoon wil kijken, toch? Ja. Dat ik zo ver Ja, ben. Ik ga niet in je telefoon kijken, want mijn Ik ga idee is weg. al te ver. Want als jij zegt, ik ga in je telefoon kijken en er is niks, ga ik denken, oh, je was net op de wc. Waarop baseer je dan Je eigenlijk? was net op de wc Ja. en je hebt zeker die chat verwijderd. Ja, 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 ik hoor wat je Loesoe. zegt. Snap je wat ik bedoel? Dus mijn idee is al te ver. Mijn idee gaat para worden. Maar Want dan dan is is het het Je hebt geen bewijs, niks Maar goed. wanneer ze wel de redenen heeft om. Nee, maar zij zegt Ik zeg als je op die model bent.
Dus stel je voor, jij hebt vaak gewoon op bloemen of op maandag. Jij denkt, ik ga voor die mij gaan niet. Dan ga je gewoon niet aan de relaties hebben gaan. Nee, Nee, dat is wanneer je al een aanleiding je hebt. hebt verschillende fases. Als ik gewoon wat ik vaak aangeef, ook wanneer ik in jullie video's kom en zo. Je hebt een verschil tussen ik ben gewoon onzeker en ik heb issues. I'm a face it myself. Maar als jij voor mijn gevoel mijn reden hebt gegeven to really think and believe you are cheating. En nu wil ik bewijs gaan zoeken in je telefoon. Dan ben ik al kottie. Want mijn hoofd is al helemaal in die belief. Los van of het waar is of niet, misschien kom ik dom over dan. Maar als mijn dit echt gelooft, true toch, maar mijn dit gelooft het echt, ben ik al uit die deur, man. Heb je dit ooit meegemaakt? Ja, maar toen ik uiteindelijk de deur uitging, Ja. Ging niet zomaar de deur uit. nee, ik ging de deur uit en toen kwam iemand, I'm coming to you as a woman and it was the woman I thought he was cheating. Oké. Ik zeg je eerlijk, ik heb ook dit soort momenten meegemaakt. Misschien Viri zei echt van, joh, het zit niet goed. Je wat? Misschien Viri. Zie, ik versta je. Het zit niet goed, je weet toch? Nou niet, ja, kijk, die skin je toch. Het heeft een lading. Dat wordt vaak gebruikt, daarom ga ik dit in doen. Maar moet ik dan gut feeling zeggen? Oké. Gewoon. Oké, maar ja, anyways, het knaagt al aan me en elke keer dat het aan me heeft geknaagd, had ik gewoon gelijk. Het klopte, dus ik luister sowieso heel erg naar mijn gevoel. En wat je zegt, als het al zo diep zit, dan ben ik gewoon weg. Maar dat is ook de reden dat ik nu single blijf, omdat ik nog steeds niet... Man. Ik heb nog steeds niet dat ik het gevoel heb van ik kan iemand echt vertrouwen, dat ik niet para ga worden. Dus dan liever geen relatie, liever niet daten, want ik ga zeg maar een domino effect creëren. Want ik ga hiermee iemand breken die misschien wel loyaal is aan mij, maar ik word helemaal para voor saus. En dan ga ik diegene breken en die gaat ook weer projecteren op iemand anders en weer op iemand anders. Dus best Dat is wel puur. Dat best is wel wel gewoon puur. even niet, je weet toch? Even niet. Maar zou je met Maar iemand wat kunnen... ik ooit heb gehad, gewoon, je ligt naast wifey, dit is wel een tijdje terug, je ligt naast wifey nu, komt wakker geschud. Ik heb gedroomd dat je bent Hey, vertrokken. man. Luister, Je hebt nu gedroomd. Stoppen met zo'n je hebt niet Je gedroomd. hebt niks gezien. Is een GG. Is een Hoor op! Hey bro, skip man. Nee, ik heb het Je wel. bent Is een niet hoed. goed. Mijn is even Yusuf. Nee. Even Yusuf. Even een andere model. Dat heeft niet met Maar Yusuf maar je hebt nooit gewoon gedroomd dat je wakker werd, dat je even 3 uur moest bijkomen van die droom, want het voelde echt realistisch. Ja, dat wel. Soms is het met die cheating model ook zo, maar wat mensen vergeten is als jij de hele dag bezig bent met waar is hij? Is hij met een meid? Is hij met dit? Dan ga je zo Dan ga je Dat is erover. dromen. Snap je? Ik Dat heb probeer een ik te zeggen, vraagje, maar veel man. mensen zijn Oh, niet sorry. bewust van zichzelf bezig. Dus als jij de hele dag hebt gedacht van, hij gaat vreemd, misschien is hij met die. Hij gaat Hij zegt hij is dromen. met Jelle, maar misschien is hij met Lisa. Ja. Maar En eigenlijk ga je precies die modeldromen die je overdag hebt gestrest. Maak me niet wakker man. Yo, weet je wat dat ding is? Je niet rehab als je Weet je wakker wat het wordt. ding is? Weet je wat het ding is? Zij op dat moment, ze willen dan uitpraten. Yo, het is half 3. Ik heb niks gedaan! Ik heb niks Maar die is gedaan! wel Je wordt para. wakker. Die zou je niet wakker Mijn maken. slaap is Die zou je niet wakker maken. Maar als je wakker wordt, maar je weet toch? Maar luister dan, maar als je wakker wordt zie je mij wel zo liggen. What the En dan ga je zeggen, hey Ronnie, wat is er? Dit is ook irritant! Dit is ook irritant! Nee, mag ik me even... Ik heb gedroomd dat je vreemd bent gegaan. Ik heb gezien, je hebt door gestoot in die droom. Ik word wakker, maar Annie... één big hole. Ja, 1! Ik zag mij bijna in haar juice glijden. Wat? Ik word wakker. Hij was nog niet zo bezig. Maar hij is wel mij bijna. Is in mijn keel elke dag. Hey, wauw. Sorry. Glok. Maar vervolgens... Voor mij was die droom realistisch. Dus daarom zal ik nogmaals het niet op jou zetten. Dat is waar. Dat kan niet. Als je zusjes uitleggen dat ze dit gewoon na breakfast moeten doen. Niet gewoon Oh, überhaupt? Ik vind dat je het helemaal niet moet doen. Als je het wil doen, doe na Nee, maar überhaupt, kijk, je kan vertellen wat je hebt Het is gedroomd. wel para. Oh, je kan wel zeggen dat je Gewoon ermee zit maakt met ze die je wakker en nog gewoon met die onrustige body shake. Maar hey, Steven, je hebt iets gedroomd toch? Maar dan kan je ook nadenken, Steven, het is echt, maar ik zeg diegene, ik heb het gedroomd, dan is diegene al op de hoogte van, hé, wacht eens even, hij weet wat ik doe, nu moet ik het slimmer aanpakken, dan confess je gewoon van je bent nou op iets. Wauw. Bro, hij praat tegen de cheaters. Toch of niet? Hij praat tegen de cheaters. Nou, Dat is een andere model. Maar je moet niemand op ideeën brengen. Het is niet netjes. nee, wat ik bedoel is, zeg maar, Steven, je hebt een relatie toch, en je hebt iets gedroomd. Maar Steven, je gelooft het echt. Ja. Als je dan je partner gaat vertellen van, ik heb dit gedroomd, maar je gelooft het ook echt. Ja? Van benadeel je dan niet jezelf, van je kan die research niet meer goed doen, want die angst gaat zomaar Nee, want hij is nog niet meer echt, hoor. low-key. Wauw, ze gaat Snap helemaal je? onder de- Wow, doe eens nog een keer. Low-key, Ik zag het in mijn ogen gebeuren. Hey, maar snap je waar ik ben van? Zou je het
Zou je het vertellen of zou je het niet Ja, maar je gaat er vertellen? niet vanuit dat diegene dan Loki gaat. Ik zeg je of zo. eerlijk. Nou, maar waarom zou je het dan vertellen on als je the toch real denkt van het is thing, iets doms? Dan zou je er als gewoon om ik lachen, toch? droom dat mijn mattie vreemd gaat, Ja. I'm embarrassed when I wake up. I ain't telling nobody but God. Oké. It's embarrassing. Maar ga je research doen naar je boyfriend of denk je van het is niks een droom? mijn hoofd is moe. De dag dat ik research moet doen is de dag dat ik Oké. Ik Ik heb, volwassen. ja, ik heb een keer gedroomd dat ik geld vond in de grond. Ik ging niet overal gaten niet graven graven. en zo. Ja, rare merken. Yo. Dat is Hey! Dat is hoop. Maar wat, jij zou ook maar nee, we hebben ook kijk, gedroomd. Hey, stop hier met dit. Hey, ik Dit is heb het laatste muntjes wat ik in. wil zeggen. Ik Het heb laatste muntjes wat ik in. wil zeggen. Ja, wat is Je het moet laatste? weten wat een gut feeling is voor je met me wilt praten over een gut feeling. Want vrouwen kunnen zichzelf soms een buikpijn aanpraten Ja, door ja, gekke klopt, gedachten. Ja, maar misschien vier zijn. Nee meid, Dat je is wat eigen je idee heeft je buik Ja, gezegd oké. om paniek te zaaien en Shame! misderen te geven. Maar dat is als je gevoelig bent ervoor. Ja, dat is echt wanneer je er gevoelig voor bent. Wat? Dat is wel echt zo. Als je gevoelig bent voor dat. Hey, laten we deze oprollen. Ik zag wat tips voorbij komen. Die van jullie is niet die. Luister dan. Maar die is wat minder. Maar toch, shout-out naar jullie man. Nee, ik zag wat dingen en die laatste tip vond ik goeie. Helemaal. Die is goed. Ja. Die is goed. Kom Waar is je met jullie. zusters vaker, man? Noteer die ook man. Dit was weer de aflevering van Wagwan Talk Show. Thanks voor het kijken. Vergeet niet te abonneren, te liken. All of dat. Ik wil ook onze gast in de back bedanken daar zo. Je dan het ding en we zijn snel weer terug man. We out. Wauw. Je kan me catchen op de bank met de Wagwan squad. Alles wat we zeggen, dat is facts on God. Capito en Jam, ja, we back on job. Bad energy, yeah, we gon'